De Dixie Aces zijn weer terug van weggeweest. Zaterdagavond staan ze op de Huifkarhoeve in Vlodrop. Die avond werd het programma Louike's Jukebox live opgenomen. En de Dixie Aces, dat is de eigen band van Louis Smeets. Deze week waren ze al druk aan het repeteren voor hun grote comeback zaterdag. Ik heb nu wat te zeggen een beetje, maar de wedstrijd te doen. Ik heb allemaal de jongens erbij, we hebben grandioze sterren erbij. Ik denk dat we een goed begin hebben en ook een heel goed einde gaan krijgen weer. Dat wordt een fantastische avond, daar ben ik vast van overtuigd. En ik heb al gehoord dat er heel veel mensen naartoe komen. Maar er is nog plaats zat. Desnoods doen we nog achteraan nog bunnen opbouwen. Dat maakt niet uit, kunnen ze daar nog omhoog zitten. Veel zorgen dat alle mensen wat daar komen zonneavond krijgen. We moeten nog jaren bespreken. I hear the train coming, it's rolling down the bend. I see the sunshine sets, I don't know when. But I saw the folks in prison, and time keeps dragging on. But that train keeps on rolling, oh, that's too sad. Oh, yeah. When I was just a baby, told me son, always be good, boy, don't ever play with guns. But I shoved him in and Reno just to watch him fly. But that train keeps on rolling, I hang my head. I'll play now. Zaterdag om 7:15 dan zijn ze te zien bij de Huifkarhoeve in Vlodrop.